Dames en heren, heel hartelijk welkom op een volksdansmedie van de Vrouwen van Nu. Ik ben een hele betroefde dansers hier eigenlijk. Ja? Ja. Protte ondervinding zat er. Ja, zeker. Al jaren. Ja. Heel trouw club. 28 hier ben ik. We zijn al, zijn er al 28 hierbij. Zo. En ik wel 34, dus Zo. ik bedoel maar. En dan ben je dus even verder, want we wachten zo'n babyshow en dan gaan we weg. Oh ja? Ja, dat is weer. Hè. Dus dat is getrouwd natuurlijk. Ja. Even met mijn verlof, maar als er echt wat haast je, dan best de poer maaien en dan kies er wel mee terug. En dan kom je altijd weer om. Ja. Oh nee. Och nee. Maar dan doe gaan je? we de koffie in de hand. Dan Doe kunnen je? we eens vluchten. Nee, wat gemeen. Ja, dit kluit ik net al, hè, zo'n dwarsstreepje. Dat, Jouw stem er hartstikke leuk op. nou fijn, maar het gaat om deze oren vooral, Ja. hè? Ga je de put eruit? Nee, we gaan heel kort op vlierwerk, maar ik wil even zitten dan. Ja. Ja. Dus je bent nog wel gauw eens even in beweging? Ja. Alle weken even de oefening, hè? Alle weken. Dus je bent nog wel aardig soepel in de heupen. Ach jongen, ja, we zijn alle weken een handje. En Ja? praten. Hey, en praten, en dat altijd. En praten. Maar dan ben je door de hele media aan het filmen. En dan komt maar een heel iets stukje voor de televisie. Ja, maar waar ben je in het woord slaan? Al die soepele vrouwen hier. Nou, soepel, soepel. Hé? Dan maakt ze af en toe de dansjes dan. Wat zijn je Ik ook? zeg, dan maakt ze af en toe de dansjes doen. Ja? Ja, weer dat. Ja. Maar ze even omdraaien, maar ik zien. Oh, het gaat nou los. Het gaat los.